koffiedag van Janneke en mij. En we zijn vanochtend om 8:45 vertrokken. Daarvoor nog wel echt gestrest met alle spullen bij elkaar en zo. Maar dat kwam allemaal goed. Dus toen zijn we met een volgepropte auto vertrokken naar Den Helder. Ja, toch? In Den Helder? En toen zijn we op de boot gestapt. Dus we hebben met de boot gevaren naar Texel. Dat was maar een klein stukje. En hebben we eerst Mia en Sharon naar hun camping gebracht. En daarna zijn we naar onze eigen camping gegaan. We hebben een hele luxe tent. Echt heel nice. En een sms'je voor Janneke. Alweer. En toen zijn we lekker de stad in geweest. Hebben we daar wat gegeten, platjes. Lekker, we gaan genieten. En daarna hebben we gedoucht. En klaargemaakt. En toen zijn we naar zee geweest. Dus zijn we nog steeds. Gaan we even filmen, Jan. We zijn bij zee, natuurlijk. We wachten op de zonsondergang. Ja, daar wachten we op. Die moeten we natuurlijk wel even zien. En, aan de wijn natuurlijk. We zitten nu aan de wijn, dus al. Maar niet uit. En jullie samen op de foto? Nee. Nee, we maken een filmpje. Of wat we vandaag nog gedaan. En nou, dat was ons over dus. We wachten nu tot de zon onder is en dan gaan we nog even de stad in en dan terug en dan gaan we slapen. En dat was het. Morgen weer een dag. Het was super weer, hè? Leuk, ja. Super weer. Echt niet te warm, niet te koud. Ja, super.